superleuk. Maar hij dat hechtenvrees. Hij dat hechtenvrees, hoe gaat dat hij? Ja, tuurlijk meestal met hij. Ja, best. Mooi. Zet hem op, jongen. Oh, ondertussen gebeurt hier ook nog van alles. Goedemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. En Joet binnen we bij de eerste dagen in Driessen-Watterswold. En het is Joet de Boerendag. Dus het is schitterend mooi waar. Er is van alles van de band, van de ouderen. Dus we gaan een hele mooie dag tegemoet. Ik zou zeggen, via het te abonneren en te liken. En ik neem je Joet bij mij. Goeie. Dankjewel. En dan opvoeding is die ook, ja. Wat ben je nog? Dankjewel. Kom maar, nog verder. Hoi. Hoi. Kijk maar even in het reuzenrad, denk ik. Wat krijg je dan? Was het in het reuzenrad? Azen. Ze wist in het reuzenrad? Nou, ze wist even zien hoe heeg het die gaat. Hoi. 3 keer? Nou, en dat het goed is, struint zaken hier ook al ergens om, maar die is van de morgen al eerder heen hier met oom het Chip en tante Ilse. Dus die is hier al ergens. Zullen we zien of we die aan ergens op vonden keren. Maar wie zal eerst eens even naar de lofting? Je bent aan de beurt. Of nog net? Nog hier een ronde wachtje? Oké. Nog hier een ronde wachtje, zie je nou? Ik ben haast aan de beurt, dus tien ook voor Ja. Nou. Is er daar zit? Ja, dat denk ik wel. Op welke kant? Ja. Dan ben je wat meer in evenwicht, denk Ja, ik. dus dan hing je weer op. Oh ja, best. Nou, dan gaan we hier nou. Dit is super leuk. Super leuk is dit, hè? Hoe was het al dient, toch? Dat is wel een keer west, hè? Hij de mem dan, hè? Maar hij dat hechtenvrees. Hij dat hechtenvrees, hoe gaat dat hij? Oh, maar met een shit, jongens. Ik heb aan helemaal het hele terrein in de shit. Dit is mooi. Een springkussen. Ja, man. Een stormbaan. Maar een stormbaan. Ja, een stormbaan en hinderkensje met nog achter. Ja. Oh jongens, het gaat van al je leukste dan jullie. We gaan ook even binnen. Leuk. Leuk. En Heidi had het ook wel even de eerste ronde weer nog 2 keer. Ja, prachtig. Heel erg leuk. Hij is heel blij dat er mij in is. Ja. Ik sta nog steeds daar met jassen. Van Huus. Ja. Van Mem en Illy. Ik heb het wel mooi shit wat er al hier is, hè? Maar hij gaat de man niet stekken. Trucjes? Nou, dat mag maar net. Oh, daarachter op de trampoline, dat is juist op. Zit Oh, ja. trampoline met touwen, die bedoel denk ik, hè? Ja. Dus je aan eerst in bij het boerenstukje en dan gaan we dan hier even zien. Men weet net hoe leuk dat boerenstukje is. Met ook beestjes, denk ik. En trekkers en hinders. Yes. Binder. Nou, zullen we verder. Wat lekkers, denk ik. Iets lekkers, Helly. Zie je er al? Pas maar zeggen, wat was toen graag? Maar ik wil hem opstaan. Maar ik wil... Dat mag je, hè? Dan doe ik eerst zoekerspin. Die was daar? Nou, dat ben die. Hij best. Roze. Die? Zij staat. Lekker. Wat een meisje, jongens. Ja, ik weet het. Wij maar beginnen, wij maar weinig. Zees maar. Heb je ook zo? Kou of een skier? Welke was het? Zo, dan komt hier in een holtje. Dan was het een kou of een skipje.
Hoi Skipke. En hij is een ko. Ah, jongen. Nou in de voorspreekplaats misschien, maar wel heel correct in de achterspreekplaats. Deze beste benen. Een hele mooie, uitgebalanceerde koe. Met de beste uilen en ook de beste benen van deze rubriek. En met name van de uilen geplaatst. Voor de tweede en deze rubriek. Voor de krachtmacht. Die veel leed heeft, maar die ook heel veel beloond heeft. Hele mooie hintjes en knietjes. En knietjes? Die is een grote piek. Dat ben ik Grutte. Oh, wat was ik bij de knietjes in? Die ben erachter. Maar zie je langs, denk ik. Goeie. Oh, dit is te schattig. Wat een poppies. Mijn kijkje naar ja, dat gaat zien. Gaat zien in het thuis? Oh, dat is een cavia. Nee. Doofjes. Dit is dus Grut. Dat is een joekel. Ja, altijd een hamster. Ja, tuurlijk hij is al mijn kaai. Ja, best. Ja. Hoe heet deze cavia? Had hij ook een naam? Dit is zusje. Zusje heet het. Hoi zusje. Dat ik in oktober ben. Een beetje groter als je hamsters, hè? Ja. Ja, meisje. Wat een schatje. Allereerst wat, ja. Die is rustig. Dat ben je een leven cavia. Tje, je bent al je oude trekkertjes. En een hele grote, maar dit is die is groot. Oh, de magisch. Een Valtra. Zo'n zaak, en wil daar is ook nog grote inters. Die ben mooi. Die is netjes jou. Zie hem strak in de ver. Wauw is. Mooi. Dan kan naar de kaartje misschien aansluiten, oké? We doen eerst een rondje. Vond je het zo leuk? Betsy, Betsy. Hoe gaat het met die Jen? de cavia voor. Nou, dat denk ik net. Shit, ben ik hinders. Waar hinders Ja? en hele prettig. Ja. John Deere. Want die cavia Sarah is toch heel mooi. Geweld, hè? Let me deze editing trekker. Deze. Tje. Hier nemen we een ritje, joh. Kijk, je moet wat volhouden met de zinnen. Ja? Dat waren, maar nee. Ja, maar even naar de tent, denk ik. Nee, we hebben dat net. Oh. Je had een parasol mee, dus je bent goed voorbereid. We gaan oren reden. Een oren? Waar komen wij? Ja, rit. Ach, en gaan we een oer in? Ja. Ja, hoe snel wordt er? Nou, wie gaat net zo. Je hebt gewoon een mooi op je dode gemakje. Ja. Nou, een noffelijke dag. Het is altijd met die, hè? Ja, daarom. Dan ben je rustig gewoon. Geen stress. Geen stress. Ja. Ga je met al die eindjes naar de orenbak brengen. Is dat? Ben je er klaar voor je Elke? Zet hem op, jongen. Oh, ondertussen gebeurt hier ook nog van alles. Heel parcours op de meermachine. Ja, Shahid had hij in Hilda. Hoppa! Dit is grappig, hè? Ken hij het wel een beetje? Hoppatee! Ernaast. Ja, hebben ze. Oh, alles erop wat nice, Heid. Hij smiet alles de nice, hè. Maar hij gaat al hier in de bak. Ja. Hij is wel goed met pakken, maar net zo goed met rijden.
Dan gaat je mal maar aan. Die stuit er de foto in. Stuk even in de rieden? Oké. Oh, ietsje. Oeh, hé maat, wat hast u? Knallen, smiet nou zien daar. Ik denk dat hij wat te groot is voor Hilda. Maar zijn er liedjes van hier dan? Dit is beter denk ik, kan hij? Nou, zet hem op, daar gaat ze. Oh, wat ik. Ja. Gaan we in de boot? Kunnen we daar mooi together in? Ja. Nee, dat is zitten stik. Is dat dikke kont zaken? Nee. Ja. Dit is cool. Wij varen maar heen. Goed zo verder. Hoe gaat het vestkijk alweer? Bootje varen op de zee. De wind en hege wegen. Wij binnen met bang, oh nee. Nou, van mij zit Ildo al in de zweef. Ze wist je. Ja, die gaan ik los. Hey, Lee! Boe. Ik heb vrede. Oké, maar achteruit zaken. Je ziet de zaken? Leuk. Oeh, haast ze. Ja! Hij is 2 touwtjes, zie je hier dan? Kom. Ja, een beerke. Naar hier. Loeken. Hoppatee. Ja, mag je kiezen. Wat Wat je is- beneden Als hangt, er een optellen, ja. of die boven hangt. Wat vind je leuk? Speeltuintje, emmers, wat make-up. Make-up. Dat wordt dacht. Dat dacht ik al. Zij staan. Dankjewel. Hoppatee. Klasse, jongen. Wat raak. Ga ik het even wat? Jij gaat een beetje stief, zei die vrouw. Oei. Ah, jammer. Maar sta je shimmels dorst? Hier een beetje mis. Ja, hatsé. Dat telt. Ja, ik heb het net goed zodat je nog. Oh, op. Nu krijg je al die. Ja jongens, het is echt een schitterende dag hier bij de eerste dagen in Driesenbadgewaard. We huis heel best van maken. En ja, het feest is heel lang aan het dingen. Het zul je nog wel even terug in. Maar van ons is ik. Voest nou een leuke vlog. Abonneer je, zet een blauwtoon omheen. En via het net de chillen te downloaden voor die tablet of telefoon. Want night shit vlog. Hey hoi.